Meets in Eindhoven op een jaarlijkse rock'n'roll meeting. En we gaan kijken wat hier allemaal te doen is. Volg je mij? Rock'n'roll is mijn leven. Maar je bent nog zo jong. Rock'n'roll is geen muziek van jouw tijd. Nee, dat klopt, maar ik vind de muziek van mijn tijd vind ik niks waard. En ik denk, die oude muziek is super gaaf, dus daar ga ik mooi op af. Ik ben pas 19, hè, dus ik denk de jongste hier. Maar wel leuk, wel echt leuk. Ah nee, hij is jonger. En hoe komt dat dat je van rock'n'roll houdt? Die nieuwe muziek doet mij niks. En mijn vader luisterde rock'n'roll. En dat was super gaaf. En ik heb altijd, sinds dat ik jong ben, luister ik rock'n'roll. En dat vind ik super, echt gewoon geweldig. De sfeer is anders, alles is gewoon anders hier op zo'n rock'n'roll feestje. Dat is super leuk. Ja, en wat wil je anders? Wat voor sfeer is dan hier? Ja, hier is een gezellige sfeer. Iedereen is elkaars vriend. En andere feesten zijn meer ruzies en ik weet niet, dat kleedt gewoon anders. Maar dan komt misschien, hier is iedereen rockabilly. En een ander feest ben ik de enige rockabilly. Dus misschien is dat het verschil. Maar ik vind het hier zo gezellig en ik kom er altijd graag heen, dus alle rockabilly feesten zijn leuk. It's good. We've had a great time here tonight, this afternoon I should say. Yeah, it's been really good. The audience were excellent. Really, we couldn't ask for anything more. We've sold a lot of CDs, we've had a lot of fun, we've drunk a lot of beer, so we're cool. Good life. Oh, absolutely. Absolutely. Couldn't get any better. Rockabilly rules. Wij zeggen gewoon rockabilly of swing of jive. Rock'n'roll is gewoon de verzamelnaam van alle muziekstijlen waar wij van houden. Begrijp je wat ik bedoel? Een beetje wel. Ik vind het leuk mensen te kijken hier. En muziek? Ja, dat is ook leuk om dat nog mee te krijgen. Maar vooral alle vetkuiven en getatoeëerde armen en jasjes. En dat je denkt, waar komen die mensen allemaal vandaan op een zaterdagmiddag? En die zijn hier plotseling allemaal. Dat vind ik leuk. Ja, ik vermaak me best. Het is mooi weer, mooie vrouwen, mooie auto's, lekkere muziek. Helemaal goed. Ja. En wat betekent rock'n'roll voor jou? Swingen, sfeer, ja, authentiek zijn. Ja, net als jij dus? Ja, vind ik wel. Ja. Ja. Want ik vind, je hebt wel je eigen stijl. Ja, ja, dat is leuk om te horen. Ja. Ja. Hij schuimt een beetje. Ja, hij schuimt goed. Ja. Het gaat hier qua weer fantastisch, qua muziek en mensen ook, alleen mensen kopen niks, maar dat is niet zo erg. Ze kunnen nog altijd wel leren van mooie spulletjes uit de jaren 50. En vermaak jij een beetje? Dat wel. Ja, dan kom je een mooie vrouw tegen en zo, en leuke mensen. Ja, dat is voor de klanten heel leuk om een tijdelijke tattoo te hebben. Kijken of ze er misschien een permanent eentje willen gaan nemen. En ik gebruik daar inkt voor die huidvriendelijk is, geen irritaties geeft en een weekje blijft zitten ongeveer. Voor de lol. En heb je vandaag veel klanten gehad? Ja, vooral veel jeugdige klanten die nog geen echte tattoos mogen. En ja, die vinden dat geweldig. Hebben ze hun zin.
En mama blij, kinderen blij. Is die auto van jou? Want je krijgt best veel aandacht. De vrouw achter de stuur. Inderdaad. Maar ik zoek een parkeerplekje. Maar dat is alleen voor vergunninghouders. Dus dat is een beetje jammer. Dus ik weet nog even niet hoe het is, want ik ben nog niet binnen geweest. Maar vorig jaar was het erg gezellig. En die tattoo is echt? Ja, die heb ik inderdaad niet gespaard bij de kauwgom. En ik heb ook zo'n mooi kapsel. Ja, ik heb het laten doen door 11-11. Ik was uitgeloot. Dus ja, ik ging daar zitten en er werd gewoon een kapsel voor me in elkaar gemaakt. Echt heel gaaf. Past goed bij jouw outfit. Ja, zeker weten. Ze hebben ze goed, goed gedaan. Ja. Ja, hier gebeurt van alles. Ik zag ook mensen eten hier op de auto. Ja. Dus ja. Die auto wordt door iedereen geleefd. En wie is eigenlijk de eigenaar van Wilco? Wilco uit Os. En wie is Wilco uit Os? Waar is hij? Hij is denk ik daar. En hij ziet ons niet. Nee. Oh,